Duncan Laurens is dan wel teruggekeerd op het podium, maar de Songfestivalwinnaar is nog steeds voorzichtig met zijn stem. Hij is nog niet helemaal de oude, schrijft de zanger op Twitter na afloop van zijn show in Zwolle. Heel erg bedankt Zwolle. Wat een publiek. Bedankt voor het meezingen, voor het meedansen, voor het luisteren en vooral voor jullie liefde. Ik moet nu rusten. Mijn stem voelt nog een beetje trillerig, dus ik moet voorzichtig zijn, aldus Duncan. Maar ik heb nu al enorm zin in Haarlem morgen. Duncan moest eerder deze week 3 concerten afzeggen vanwege een virale luchtweginfectie. Donderdag pakt hij zijn tournee weer op in Tilburg.